Dan komt bij de heer Kort. Ja, mijn naam is Kees de Kort. Ja, we zitten hier nu met z'n allen al een 3/4 dag bij elkaar. En er wordt gesproken over de kredietcrisis, maar er wordt eigenlijk vooral gesproken over... Zou u nog even uw functie toe willen lichten? Ik ben beleggingsanalist en beurscommentator. Nou, wat ik al zeg, we zijn al 3/4 jaar bezig, of al 3/4... Meneer kan... Al 3/4 dag bezig met de kredietcrisis. Nou, dat is al zo'n beetje een gepasseerd station als ik het hier moet geloven, want iedereen heeft het. Hoe gaan we dan verder? Mijn stelling zou zijn, hoe zijn we hier gekomen en wat gaat er op korte termijn gebeuren? Want de indruk wordt een beetje gewekt van de kredietcrisis. Dat hebben we al eens een beetje gehad, besproken. Hoe gaan we de nieuwe structuur optuigen dat het niet meer gaat gebeuren? Maar voorlopig zitten we denk ik in een soort Griekse tragedie. We hebben de epiloog gehad, dat is de bewustwording dat er wat mis is. We zijn nu in de eerste acte, de eerste verliezen worden genomen. En mijn stelling is dat het echt nog serieus erger gaat worden. En dat heeft gewoon te maken met de oorzaak van de problemen en de interactie tussen de financiële wereld en de economische wereld. Want de oorzaak van deze problemen is betalingsachterstanden. Veel meer is het niet. En met name betalingsachterstanden in de VS. In Amerika zijn alle dingen gekocht. Die zijn gewoon op krediet betaald. Meneer Welling heeft het uitleg. Die kredieten zijn gebundeld en weer verkocht. En op dit moment zijn die Amerikanen niet meer zo sterk van betalen. Meer is het niet. En dat heeft een grote invloed op de prijs van al die producten die daarop gebaseerd zijn. En als je een jaar geleden had voorspeld dat dit zou gaan gebeuren, was je echt afgevoerd. Was je gewoon in een inrichting terecht te komen. Niemand had een jaar geleden ook maar durven denken dat we in deze situatie terecht zouden komen. Zo snel is het gegaan, omdat een paar miljoen Amerikanen iets minder aan betalen zijn geworden. Nou, dat is één. Dan krijg je de vraag van, gaan die Amerikanen binnenkort beter betalen? Dan zijn alle problemen voorbij. Of gaan ze binnenkort minder betalen? En mijn stelling is dat de Amerikaanse economie binnenkort in een tamelijk diepe recessie terecht gaat komen. Die is in volle gang. Dat daarmee het betalingsgedrag van de Amerikanen echt serieus veel slechter gaat worden. En dat dus de afboekingen, niet alleen op huizen, maar meneer Ruding noemde het ook al, op creditcards, autoleningen, ook veel groter gaan worden. Dat dus de verliezen van alles en iedereen in het financieel stelsel die afgeleide producten heeft gekocht, explosief gaan toenemen. Of we dat nou leuk vinden of niet. Nou, dat gaat niet zonder gevolgen blijven. Hoe dat gaat aflopen, dat kan niemand zeggen. Daarvoor zijn de ontwikkelingen in volle gang. Maar dat ze grote gevolgen gaan krijgen, dat er mogelijkerwijs banken omgevallen, dat er zeer veel geld in die banken gestoken moet gaan worden. Opnieuw naar meneer Ruding, zijn vorige werkgever Citigroup, is er echt op zijn knieën en met de pet in de hand naar China en Arabië gegaan van jongens, willen jullie ons onder fantastische voorwaarden geld geven? Hebben ze gedaan. Dat gaat nog een paar keer gebeuren. En hoe het afloopt, dat kun je niet zeggen. Maar voordat je gaat nadenken over hoe gaan we de toezicht structureren, ga dan eerst maar eens nadenken over de vraag hoe we deze problemen gaan oplossen. Want die zijn acuut en worden groter. En er wordt ook heel veel over toezicht gepraat, maar wie heeft nou in essentie de problemen veroorzaakt? Dat zijn we natuurlijk zelf. Wie koopt die spullen? Niemand wordt gedwongen om dat spul te kopen. Iedereen kan nee zeggen. En als ik een prospectus krijg waarin mij een product wordt aangeboden van 300 pagina's dik en met een hogere opleiding wiskunde kun je het nog niet begrijpen, dan kun je ook gewoon nee zeggen. Het is de ongelimiteerde vraag naar die producten geweest die gemaakt heeft dat ze er ook gekomen zijn. Je hoeft de Amerikaanse commercie echt maar een hand te geven en ze vullen hem wel. Dus ongelimiteerde vraag vanuit alle landen naar producten met een iets hogere opbrengst dan ze elders kunnen krijgen en die producten worden geleverd. En dan, als dan de Amerikanen stoppen met betalen, dan zitten we in de problemen die we nu krijgen. Maar meer toezicht gaat niet helpen mensen. Dat heeft helemaal geen enkele zin. Het toezicht was er. Maar hij is net al een paar keer genoemd. Meneer Greenspan van de Fed had als beleid, laat de markt hun werk doen. Geef de bedrijven de ruimte om creatief te zijn. Nou, dat is gewoon gebeurd. En dat proces, dat is een Griekse tragedie, dat proces moet helemaal uitzieken. Die economieën moeten door een bepaalde cyclus heen. En pas als op een gegeven moment de betalingsmoraal weer verbetert, dan kun je gaan denken aan een andere structuur. Daarvoor heeft het helemaal geen zin, want het loopt onafhankelijk door. De economie beïnvloedt de financiën, die financiën beïnvloedt de economie. Binnenkort, we hebben de monolines gehad als probleem. Er is nog een veel groter probleem, dat heet de credit default swaps. Dat is ook een fijn creatief product wat de afgelopen jaren ontwikkeld is. Dat is een verzekering op een lening zonder in veel gevallen een dekking daarvoor aan te houden. Daar heb je nu nog geen last van.
Want de meeste bedrijven betalen gewoon wat ze moeten betalen aan iedereen. Als er straks faillissementen gaan komen, en als mijn scenario waar wordt en er komt een recessie in de VS, dan komen de faillissementen. Dan gaan mensen trekken op die verzekeringen die ze hebben verkocht. En die hebben ze verkocht aan spelers die daarvoor geen dekking hoeven aan te houden. Dus dan gaan die spelers failliet en dan gaat er op een gegeven moment moet er weer een nieuw evenwicht ontstaan in rechten en plichten van mensen die failliet gegaan zijn. En meneer Willekop heeft het net al genoemd, het near banking system. Dat is een ongecontroleerde, ongestructureerde, creatieve optelsom van producten en bedrijven die lekker hun gang zijn gegaan. En het heeft een tijdje fantastisch gewerkt. Want de welvaart in de wereld, in de VS, is gewoon mede door die activiteit een paar jaar lang enorm toegenomen. Maar nu is de bal het schip aan het keren. En tegen de tijd, de huizenprijzen blijven dalen, de betalingsachterstand neemt toe, de creditcards achterstanden nemen toe, de carloans nemen toe. Dus dat is nu al spelen, dat speelt nu al. Als een bedrijf failliet gaan, dan krijgen we de credit default swaps. En dan kunnen we hier nog een keer bij elkaar komen gaan zitten om te kijken wat daarvan de consequenties van zijn. Dat is het nog niet ontdekte geheim van 2008. En toezicht gewoon niet over praten. Dank u wel, dan is het woord aan de heer Eichelt.